voor wie hij is. Hoe fijn hebben we hier gehad, hè? Net met de aanbidding en de worship. Wie heeft genoten vandaag? I love the word bah. It's like je adem komt eruit. Als je tegen iemand zegt, de adem die daaruit komt, het is zo genadevol en het is de kracht van de Heer die daaruit komt. De vreugde van de Heer is je kracht. En we gaan we gaan het woord samen delen vandaag. En we vragen de Heer voor zijn aanwezigheid. Want we weten dat God elke keer weer nieuwe dingen heeft. Elke keer geeft hij ons weer zijn onderwijs, zijn genade. En als we het vandaag uit het woord mogen leren, gaan we vandaag ook kijken. Dus met dezelfde aandacht die ik het woord probeer te delen. Ik hoop dat jullie ook de geduld hebben om te begrijpen wat ik zeg. Laat de kinderen maar lopen. Het is Gods huis. Laat ze vrij zijn. Laat ons niet storen aan de kinderen. De Heer zegt, laat de kinderen tot mij komen. Laat de kinderen naar mij komen. Het is mooi dat kinderen in het huis van God zijn. Voordat we gaan beginnen, wil ik aan jullie vragen om, ik ben eerlijk tegen jullie, maar jullie moeten ook eerlijk naar mij zijn. En wat ik bedoel dat jullie ook eerlijk zijn naar mij, is dat het thema die hier voor ons staat, het huis, de plan van God in het huis. Er zijn heel veel mensen, als we hier allemaal kijken naar ieders idee over hoe een huis opgevoed moet worden. Ik denk dat we allemaal 100 ideeën hebben over wat zijn manier is van opvoeding, zijn manier is van hoe een huis eruit ziet. De ene zal zeggen, ik voed mijn kinderen zo op. De andere zegt, de kerk moet er zo uitzien. Dus laten we samen tot één mening komen. En dat is niet ons idee, maar wat het woord van God zegt over hoe een huis eruit moet zien. Laten we ons idee even in een vuilniszak zetten naast ons. Want het woord van God, zijn plan die hij voor ons heeft in het leven, dat is krachtig en dat helpt ons ook vooruit. Niet alleen voor ons, maar ook voor naties die hierna komen. Hij zegt heel kort binnen en dan gaan we naar het woord toe. Lieve Vader God, ik wil u danken voor uw goede wil, Vader, in ons leven. Vader, ik bid vandaag dat uw krachtige woord vandaag ons zal komen. Laat het ons huis naar binnen gaan, Heer, Vader. Vader, we hebben u nodig. Heilige Geest, spreek door mij heen, Heer. Heilige Geest, we hebben u nodig vandaag. Spreek door onze gedachten en wees bij ons. We welkomen je. We verwelkomen je, Heilige Geest. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you in this place, Father. Help us, guide us through your word. In Jesus' name we pray. Amen. Vandaag ga ik het hebben over de herder en hoe je het huis en het gezin kracht kan geven en kan onderhouden. Ja, mijn naam is Abadi trouwens. Voor degenen die mij niet kennen. Ik heb een prachtige vrouw. Ze is gezegend. Ze is genadig. Ze is sterk in de Heer. Ze is gezalfd.
Haar onderwijs is bovennatuurlijk. Als ik het zie hoe zij met de kinderen onderwijs geeft en daarnaast ook andere mensen adviezen geeft. Ik heb de Heer 2 dingen gevraagd. Ik wilde trouwen. En ik zei, ik heb 2 dingen nodig, Vader, van een vrouw. Ik heb gezegd dat zij mijn hart kent. Dat het precies past in mijn hart. Want ik ken mijn tekortkomingen. Ik heb veel tekortkomingen. En ik heb iemand nodig die mijn tekortkomingen kent en begrijpt en mij ook helpt daar. Wauw, Rahel was gekomen. En het andere wat ik aan de Heer vroeg, zoals jullie misschien wel weten, ik hou heel veel van mijn moeder. En ik denk dat iedereen natuurlijk van zijn moeder houdt op zijn eigen wegen. Maar ik vroeg aan de Heer dat zij echt zielsveel van mijn mama zou houden. Niet dat ze zou zeggen van nee, ik wil je alleen voor mij, laat je moeder maar alleen. Want de Bijbel zegt dat de man zijn huis zou verlaten en zich zal hechten aan zijn vrouw. En mijn idee was steeds, moet ik dan weg van de contacten? Of, het was heel gek in mijn gedachten. Nou, Rahel kwam. Een vrouw die daadwerkelijk beste vriendin is met mijn moeder. Ik ben 15 jaar getrouwd. Dus ik denk dat ik wel misschien een klein stukje mag vertellen over hoe mijn gezin in elkaar zit. Niet dat ik meer weet van jullie. Er zijn mensen die meer weten en al jarenlang ook in het gezin zitten. De familie is belangrijk voor de Heer. De familie heeft niet de regering gemaakt. De familie heeft niet school gecreëerd. De principes van een familie is een koninklijke principe. Als we kijken naar de familie is het begonnen bij God. Het is niet begonnen bij mensen. En als je kijkt naar jouw gezinssituatie, dan wil de Heer richtlijnen geven over hoe we onze gezin vorm moeten geven. Want het is een familieconcept, een familie-idee van God. God werkt altijd in relatie. Hij is zelf in relatie. Maar daarnaast wil hij ook dat mensen in relatie leven. Maar als we in relatie leven in ons gezin, zijn er principes en richtlijnen hoe we ons gezin moeten leiden. Er zijn belangrijke dingen die we moeten volgen als we Gods plan in ons leven aanhouden. En het begint bij het woord van God. Als ik de volgende slide mag hebben. Misschien kan ik. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Ja, de Bijbel zegt, en het wordt gevonden in Spreuken 24. Dan spreekt het over hoe je een huis moet bouwen. Het spreekt niet over hoe je stenen moet gebruiken en hoe je een architect moet zijn van een gebouw die we hier kennen. Maar het spreekt over hoe jij jouw huis kan bouwen. Je familie. En dan spreekt het over door wijsheid wordt een huis gebouwd. En door inzicht wordt het gegrondvest. En door kennis worden de binnenkamers gevuld door allerlei kostbare aangename bezittingen.
Dus hier zien we dat er 3 dingen beschrijven hoe je een huis moet bouwen. Er staat dus, we moeten kennis gebruiken. We moeten... Dus het spreekt over wijsheid, inzicht en kennis. Dus als we kijken naar deze woorden, wat is kennis nou eigenlijk? Kennis is informatie. De informatie die God ons geeft over hoe we ons leven en ons huis moeten bouwen. Dus inzicht is essentieel in ons leven. Inzicht is dat je hetgeen wat je hebt ontvangen, dus de informatie die je tot je hebt genomen, dat essentieel begrijpen. Dus we hebben kennis, dat is informatie. We hebben inzicht, dat is begrijpen. En we hebben wijsheid, dat is hoe je het daadwerkelijk moet gebruiken. Ja, dus het is het toepassen van wat je begrijpt. Dus wijsheid is, ik heb de inzicht ontvangen, ik begrijp het en ik ga het op een bijzondere manier toepassen. Dat is wijsheid. De Bijbel zegt niet dat je een huis moet bouwen uit liefde. Staat hier liefde bij? De Bijbel zegt ook niet dat je een huis moet bouwen op basis van seks. Dus liefde en seks is niet de basis van hoe je een huis moet bouwen. Je hebt informatie nodig over wat God wil van jou over het bouwen van een huis. Dus als de Bijbel zegt het sterke huis, als je dat wilt bouwen, als je een sterke familie wilt bouwen, dan zegt het, ga achter de informatie. En begrijp deze informatie. En pas deze informatie ook toe. Iedereen hier, roep eens uit, kennis. Kennis uit de Bijbel is essentieel in ons leven. Als je hier kijkt, vaak denken mensen dat de duivel ons huwelijk kapot maakt. We geven vaak de duivel de schuld van dingen die hij kapot maakt binnen de gemeente. Of we geven vaak de duivel de schuld dat hij de oorzaak is van scheidingen. Ja, in het boek Hosea staat dat mijn volk gaat ten onder aan gebrek aan kennis. Als jij geen kennis hebt over de principes van een huis, dan ga jij daarin ten onder. Want vaak als een huwelijk is gestart, dan begint het met liefde, toch? En dan zie je dat mensen in huwelijk zijn gestapt en dan op de een of andere manier het eerste wat ze tegen elkaar hebben uitgeroepen: ik hou van je, we hebben een hele mooie bruiloft waarbij ze elkaar beloftes hebben gegeven. Maar je ziet jaren daarna, zien ze dat ze scheiden. Ik hou van je, ik heb alles voor je over, ik geef je mijn leven, ik geef je alles, waren de eerste woorden in die paar maanden. Maar je ziet jaren daarna
dat ze elkaar niet uit kunnen staan. بتعمي إز فتوكي بتعمي إز فتوكا بزي بقى هاخنا براي كإلني بها لمو دحر أفتي أكايد أفتي وات كتر إنك لقى قلنا نحرم كتقعمو تسلع زي كل ولا يخون. De man met wie je getrouwd bent, is niet te gek. Hij is gewoon een beetje dom. Ik ben eerlijk tegen jullie vandaag. De vrouw met wie je getrouwd bent, is niet te gek. Ze kan gewoon niet met jou leven. En dat komt omdat jullie elkaar niet begrijpen. Jullie hebben geen begrip in de kennis die de Heer jullie heeft gegeven. En jullie passen het niet altijd toe op de juiste weg en de juiste manier. Ze hebben geen kennis. Ze hebben niet de juiste informatie. Toen ik het woord ging voorbereiden, zei mijn vrouw tegen mij, het gaat over familie. Wellicht kun je lezen vanuit Titus 1 en Titus 2. En toen zei ik, Shi Harai. Prijs de Heer. En misschien vind je, als we naar dit boek kijken, is het een onderwerp waar het bekend staat om kwalificaties of wat de eisen zijn van ouderlingen. أفتي متحفنا نبي بنحد عن ترينا أنت يتمت بتاعته ويكعن أتي بقول إذا بركان ولا تكوني زنقرنا. Maar het is een perfecte plek voor ons om te zien hoe wij met elkaar om moeten gaan. De ouderen, de jongeren. أجيكن كرئي دريزة لخوك نعنا بتعمي بلوس قد عميو مناتو كم يلوم عبيت مشنا عشتو كخول خمسة لون زرينا من قدي. Oké, we gaan lezen vanuit vers 1 en Paulus zegt hier. Paulus, de dienaar van God, een apostel van Jezus Christus. Ja, ik heb het juist. Goed zo. Ter wille van het geloof van Gods uitverkoren in de kennis van de waarheid die overeenkomt met Gods vrucht. In de hoop op het eeuwige leven, dat God die niet liegt heeft, beloofd voor het begin der tijden. En op het juiste moment heeft hij zijn woord geopenbaard, door de prediking waarmee ik ben toevertrouwd, op bevel van God ons heiland. Laten we beginnen van vers 1. Let op, de zin aan het begin. Ja, is goed. Paulus baria amlachen, hawaria Jesus Christusen, بأمنة حريات أملاخ بفلتة حقون مس أملوه بتاع تزيحسو أملاخ قدم زمانات زل عالم زي تسفى نيزل عالم هيوت جناخه بتأساس أملاخ مدحانينا بتنعي حدر ذهبن السبكة غيرو بجزيئو نقالو قلتو. Laten we op die eerste zin letten. Daar staat de kennis van de waarheid die overeenkomt met Gods vrucht. De kennis, dus het begrijpen van de waarheid en dat brengt Gods vrucht. Gods vrucht is de uitkomst die jij hebt als je luistert naar de richtlijnen van de Heer. Het ፍልጠት ሓቂ ነቲ ፍልጠት ሓቂ ምስ ፈለጥካ እቲ ጽቡቕ ዝኾነ ፍረ መንፈስ ቅዱስ እቲ ጽቡቕ ዝኾነ ፍረ ክርስቶስ ኣብ ህይወትካ ይመጽእ ማለት እዩ። Ja, goed zeg je. Dus het thema van deze brief in Titus is de kennis van de waarheid die gelijk staat met Gods vrucht. እዚ ሕጂ ኣብ ኣርእስቲ ናይ ቲቶስ እንታይ እዩ እቲ ፍልጠት ናይ እቲ ሓቂ ዝኾነ ፍልጠት ምስቲ die samenkomt met de kennis van de waarheid. Ja. Dus Gods vrucht betekent een persoonlijke relatie met het goddelijke. Dus als we die persoonlijke relatie hebben met God, weet je wat daaruit komt? Daaruit komt geloof. Maar niet alleen geloof, maar ook de werken van de vrucht van de geest. Dus we hadden net in Spreuken gezien, als we een huis willen bouwen, dan hebben we kennis nodig. En Titus die zegt hier dat we moeten komen tot de kennis van de waarheid
om Gods vrucht te tonen. Abzi Titus kenren kalana khani et afts halaf filtat ilu bfiltat gazaan tekil kam zelana abzi qantailu eta ne amlakh bfiltat haqi ilu ማለት ስለዚህ በፍልጠት ዝኾነ ሐቃው ሐቀኛ ዝኾነ ፍልጠት ለገዛ መስራህ ማለት እዩ In vers 10 zegt het, dat is volgens mij de volgende slide. Ja, dankjewel. Daar staat, en het spreekt hier over slaven, maar ja, in die tijd waren christenen veelal slaven. Niet allemaal, maar dat had je in die tijd. Abzi hijnri o taqsa 10 بزعبا بارነት ይድዛር አብት ክርስቲያን አፍት ጊዜቲ ባሮት የምኔሮ ማለት አፍት ጊዜ ዝነበሩ niet allemaal, hè? Nee. Vers 10 zegt, opdat zij het onderwijs van God, onze zaligmaker, in alles tot sieraad mogen strekken. ለቲ ትምህርቲ እግዚአብሔር መድኃኒና ምእንቲ ክስልምዎ ጸጋ አምላክ ተገሊጹ እዩሞ ለሁሉ ሰውን መድኃን አምጪው Wauw, ik hou van deze uitdrukking. De leer van God als een ዝብሎም እንታይ መልሐስ af ብላጥ ልብትዛረብ Ja, dus hoe jij thuis bent, ከመይ ሙኻንካ ኣብ ገዛ of je nou boos bent, woede of liefdevol bent, ኣብ ገዛ ሕጉስ ዝኾንካ ኣብ ገዛ ብኣንዛ ትነብር ተለኻ ኣብ ገዛ ብፍቕሪ ትነብር እንተሃሊኻ al jouw uitingen hebben te maken met hoe jij je hart hebt gevuld in tijd. ኩሉ ትናትካ ካይደኻ ኣዘራርባኻ ኣካይደኻ ኣብ ልብኻ ከመይ ይስምዐካ ከም ዘሎ እዩ ዘርኢ Prijs de Heer. Laten we naar de volgende tekst gaan. Dat is vers 11. Dat is 11 keer. Ja. Want de zaligmakende genade van God is verschenen aan alle mensen. En het leert ons de goddeloosheid en de wereldse begeerte te verloochenen. En in deze tegenwoordige wereld bezonnen, rechtvaardig en godsvruchtig te leven. Terwijl wij verwachten de zalige hoop en verschijning van de heerlijkheid van God. En onze zaligmaker Jezus Christus. Dus wat doen we? ኣብስተንህለ ጸጋ ኣምላኽ ተገሊጹ እዩ መን ኩሉ ሰቡን መድሓን ኣምፂኡ እቲ ብሩኽ ተስፋ ናይቲ ዕዙዝ ኣምላኽናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ምግላጽ ክብርና ተጸበና ግፍዕን ዓለማዊ ትምኒትን ክሒድና ኣብዛ ዓለም እዚኣ ብጥንቃቕን ብጽድቅን በምልኾን ክንነብር ይምህረና ኣሎ Dus dat is de waarheid die wij moeten hebben in ons leven. En de waarheid is dat Jezus Christus zichzelf heeft gegeven. Dus de zaligmaker, de redder van deze hemel en aarde, die heeft zijn leven gegeven zodat we met hem kunnen leven. نس እግዚአብሔር ክንነብር እንደሕዳእ ተኾይና ንሱ ንዓና ክብል ነብሱ ከም ዘሕለፈ ንሕና ከዓኒ ኩሉ ነገራት ገዲፍና ምስኡ ክንነብር ከም ዘለና ክንጠበቕ ከም ዘለና እዩ ዝነግረና Vaak denken we dat Jezus is gekomen om ons alleen maar weg te halen van de hel. ኩሉ ግዜ ንሓስቦ ኢየሱስ ክርስቶስ ንዓና ካፍቲ ሲኦል ከውፅአና ጥራይሉ ዝመፀ እዩ ዝመስለና Maar Jezus Christus heeft ons niet alleen maar weggehouden van hel, maar hij heeft ons naar zijn tegenwoordigheid gebracht, zodat we samen met hem zijn. En zijn goddelijke natuur kunnen aanhouden. Jezus Christus ዝመጽኦም ካብ ሲኦል ከህድመና ወይ ከውፅአና ጥራይ ዘይኮነስ ካብኡ ኣውፂኡሲ ብፍቑሩን በትናቱ ኣምላኽነቱን ከንብረና እዩ ዝመጽእ En Paulus die spreekt hierover en hij geeft een aantal richtlijnen, een aantal codes hoe je een huishouden moet vormgeven. Paulus ብዛዕባ ዝዛረብን ከሎ ከመይ ኢልካ ነታ ቤት ክትስርታ ወይ ከተካይዳ ከም ዘለካ በዚ ፍልጠት እዚ ይነግረና ማለት En waarom doet hij dit? Omdat er geen betere plaats is om te zien wie jij bent dan in jouw huis. እዚ ጳውሎስ በብሓደ ካይዳ ወይ ከዓ ስቴፕ ገይሩ ዝነገረና ምክንያት ኣብ ገዛና ከመይ ጌርና ብካይዳ ብንኸዶ ብኡ ኢና እቲ ህይወትና ዝቕፅል ማለት እዩ In de huis ben je de werkelijke jij. ንስኻ ኣብ ገዛኻ ሓቀኛ ንስኻ ኣብ ገዛኻ ኢኻ ትረአ Want als je hier bent, heb je een bepaald attitude, je hebt een bepaald gewoonte en je gezicht is anders dan dat je thuis bent. ኣብዚ ድሕዳእ ታሃልኻ ምናልባት ካልእ ዓይነት ጠባይ ክህልወካ ክእል ብኻይና ዓይነት ገጽ ንሰብ ትረቐልብ ትኽእል ኣብታ ገዛኻ ዘለኻያ ግን ንስኻ ናይ ብሓቂ መን ምዃንካ ኢኻ ትረአ Dus je kunt mensen in de kerk misschien voor de gek houden. ኣብዚ ዘለዉ ሰባት ምናልባት ተታሎም ትኽእል ትኾን ኢኻ Je kunt mensen op je werk voor de gek houden. ኣብ ስራሕካ ዘለዉ ምናልባት ተታሎም ትኾን ትኽእል ኢኻ Maar de mensen in je huis kun je niet voor de gek ኣብ houden. ገዛኻ ዘለዉ ተታሎም ትኽእል ኢኻ Jouw moeder weet precies hoe jij bent. ኣዴኻ ጽቡቕ ጌራ ትፈልጥ Jouw kinderen weten hoe jij bent. ደቅኻ እውን ጽቡቕ ጌሮም እዮም ዝፈልጡኻ መን ምዃንካ Dus in jouw huis, dat is de basis van jouw opvoeding. ኣብ ገዛኻ ሕጂ እቲ ሰረት ናይ ኣተዓባብያኻ እዩ ማለት En Paulus die zegt, hij brengt jou niet naar buiten, maar hij begint eerst naar het huis.
Paulus kan in naideke week adeke gemek het kon kan zeleka kon zinagreka aqaddimu aftseret aftbeet ka gemek het kon kan zeleka zinagreka. Want vaak, ik weet niet van jullie, het kan zijn dat sommige mensen vanochtend zelfs ruzie hebben gemaakt. Misschien waren ze boos omdat iemand niet op tijd was opgestaan. Misschien waren ze boos omdat ze op een of andere manier het huis rommelig was. Het kan ook zijn dat jullie met de auto zijn gekomen dit weekend. En dat je in de auto al ruzie hebt zitten maken omdat jullie bepaalde spullen niet hebben meegenomen. Misschien ook woordenwisseling hebben gehad wat niet juist is binnen een gezin. En met je tanden op elkaar loop je de auto uit. Met boos loop je je auto uit. En je komt mensen tegen buiten. En ze ontmoeten je. En dan zeg je, hey, hoe is het? Hey, kan je en je bent meteen, ja, het gaat goed, prijs de Heer. Ja, God is zo trouw. We gaan de Heer prijzen dit weekend. Ja, we gaan zijn genade ervaren. Zonder enige twijfel en hoop. Hou mijn handen vast en dan gaan we lopen. En dat is niet zoals het hoort. Het is niet zoals een gezin eruit moet zien. En dat is geen voorbeeld voor het gezin. Ook niet een voorbeeld voor de kinderen. En dit relateert zich met het zicht ook op hoe je in de kerk bent. We weten dat we allemaal niet perfect zijn. En daarom is het ook goed om te weten dat je niet perfect bent. Maar de Heer wil wel dat wij bewegen en jagen naar perfectie. En kinderen hebben natuurlijk ook hun tekortkomingen. Het is heel lastig soms met kinderen. Ze eten je koelkast leeg. Soms moet je heel veel geduld hebben. Maar de Heer geeft je genade. En Paulus die spreekt hier over het huis. En het is belangrijk dat, we zien het ook in het leven van kinderen. Kinderen zijn heel kritisch. Ze zijn scanners. Ze kijken precies goed van oké, wie is eerlijk, wie is niet eerlijk. Maar het gekke van kinderen is dat ze geen scanner voor zichzelf hebben. Het is altijd iemands anders schuld. De fout van een ander. Maar dat is ons christelijk leven soms ook. En Paulus zegt dat we ons hier weg moeten wassen. Het is dodelijk voor iemand die van buiten lijkt alsof hij christelijk is. Maar van binnen leeft hij niet het leven van een christen. Dat is dodelijk. Want wat je thuis niet kan verbergen, je kunt het buiten misschien maskeren. Maar het begint thuis in je huishouden. En daarom leren we vanuit Titus 1 en 2. En ik geloof dat dit een lijst is met regels om ons te kunnen helpen hoe je een familie kan runnen. Ja. En het is niet alleen bedoeld voor ouderlingen, zoals het eigenlijk wordt gezegd in Titus 1. Of voor alle godsvruchtige herders.
Maar het is ook belangrijk voor ons om dat mee te nemen in ons leven. Laten we naar Titus 2 gaan. Het christelijke levenswandel. Ik zal het snel lezen. Maar u spreekt wat bij de gezonde leer past. De oudere mannen moeten beheerst zijn, eerbaar, bezonnen, gezond in het geloof, in de liefde, in de volharding. Evenzo moeten de oudere vrouwen in hun gedrag zijn, zoals het de heilige past. Geen kwaadsprekers, niet verslaafd aan veel wijn, maar leraressen van het goede. Opdat zij de jongere vrouwen leren verstandig te zijn om hun man lief te hebben, hun kinderen lief te hebben, bezonnen te zijn en kuis. Te zorgen voor hun huishouden, goed te zijn, hun eigen man onderdanig te zijn, opdat het woord van God niet gelasterd wordt. እቶም አረግ ገውቲ ሰብኡት ጥንቁቃት ረዘንቲ ለባማት በእምነት በፍቅሪ በትዕግስቲ ጥዑያት ክኾኑ እተን አረገውቲ አንስቱን ከምኡን ንብረት ቅድስና ከም ዝግባእ ዘይሐመይቲ ብዙሕ ወይን ንምስታይ ባሮት ዘይኮና መሃርቲ ሰናይ ክኾና ነተን አሽቱ አንስቲ ከዓ እቲ ቃል አምላኽ ምእንቲ ከይፅረብሲ ንሰብኡተንን ውሉደንን ከፍቅራ ነፍሰን ዝቐፅዓ ንጹሃት ቤተን ዝኣልያ ሕያወት ንሰብኡተን ዝእዘዛ ክኾና ከለብመን ማዓደም. Het is goed om het te lezen. Er staat niets op deze lijst waarvan je zou zeggen, nou, dit wil ik eigenlijk niet voor mijn dochter. Je zou niets van dit lijstje moeten negeren of opzij moeten zetten. Ieder punt op dit lijstje is belangrijk in de opvoeding van jouw dochter. En dan zul je zien dat Gods woord daarin geëerd wordt. Dus er zijn dingen die oudere vrouwen moeten leren. Er zijn dingen die oudere mannen moeten leren. Nou weet ik niet wat de leeftijd is van oudere vrouwen, als het hier zo over oudere vrouwen spreekt of oudere mannen. Want toen ik 10 jaar was, vond ik 20 oud. Toen ik 20 was, vond ik 30 oud. Maar ik weet, als we hiernaar kijken, is dat we altijd voor de generatie die voor ons is, dat we daar wijs mogen zijn en onderwijs mogen geven. Ik weet bijvoorbeeld, als ik mijn moeder soms zie, dan is er altijd, er zijn heel veel moeders, laten we daarbij beginnen. Er zijn heel veel vaders. Maar tegelijkertijd zijn er weinig moeders. En zijn er ook weinig vaders. Hoeveel moeders zijn er die naar jongeren toe lopen en daadwerkelijk het leven van deze jongeren willen helpen, stimuleren, leiden, onderwijzen. Dat ze naar de ogen van de kinderen kijken en dat ze zeggen, ik wil jou helpen, waar ga jij doorheen? Hoeveel vaders zijn er die er tijd nemen om te zitten, in plaats van snel van vergadering op vergadering te gaan, in plaats van wat is het? De randzaken organisatorisch in de kerk bezig te zijn, maar daadwerkelijk op de knieën gaan en op level van de jongeren, van de mannen of de dames tot hun hart spreken om te vragen waar ze doorheen gaan. كندي أبوتات يبكزلو بقصري نبى حكي كاب حفت نفتح حدا أخيباتات نفتح حدا بوتات أصلا كده أساسه نبى حكي نتي ولود زلو حجي نتي من إسيات نبى حكي عبلو ما قميت بتصور تنبركيهم قويت أنا زي ولود زي ببرد أيوم من دبلو زتقلي وزمالدو. Want de oudere vrouwen en de oudere mannen zijn de voorbeeld voor de generatie die hierna komen. We hebben elkaar nodig. Deze jongeren die hier zitten,
Die leven in deze wereld. En ze hebben een mentor nodig. Als een huishouden hun niet mentort, als de kerk hun niet mentort, dan zal de wereld hun onderwijzen. De wereld heeft genoeg tijd voor deze jongeren. We hebben een uitgebreid programma en plan voor hun om hun systeem, om het systeem van de wereld op deze jongeren te reflecteren. Maar het is essentieel om in je huishouden als vader en moeder en in de kerk bezig te zijn met naar de ogen te kijken van de jongeren. Er is een lijst ook voor jongeren, voor jonge mannen. Vers 6 en 7 staat: spoor evenzo de jongere mannen aan om bezonnen te zijn. En betoon uzelf in alles een voorbeeld van goede werken. Betoon in onderwijs zuiver, waardigheid, oprechtheid. En spreek een gezond woord, boven alle kritiek verheven. Zodat de tegenstander beschaamd zal zijn en niets kwaad van u zal zeggen. Titos كتشدشان نقباز وين كمو لبامات كخونو معدو كابتوم تقناقنتي حدا اكو بزعبانا زبلو كفو نغرسي انو منتي كحفرسي بنصوح تمرتي بمرزان منك بزي بلو طعي زربا نسناي قبر زبل راسخا ارأيا قبر. Ik wil me houden aan de tijd. Hoeveel tijd hebben we? Kan ik zeggen? Hallo? Oké. Ik heb het niet. Goed zeggen. Dus in dit lijstje staat er niets van waarvan je zou zeggen: ik wil dit niet voor mijn zoon hebben. Er staat niets van: oké, dit geef ik niet aan mijn zoon, dit sla ik over. Dit is de standaard, jongens. En luister goed. Dit is de standaard. Want als je deze standaard aanhoudt, zul je zien dat het niet alleen maar voor jou goed zal gaan. Dan zal het voor jouw generatie die hierna komt, zal het ook goed gaan. Vaak als we trouwen of bij elkaar komen tussen man en vrouw, denken we altijd dat het voor ons is, hè? Het is natuurlijk een onderdeel dat het een zegen is voor ons. Maar God kijkt voor zijn naties die hierna komen. Als je een jongen opvoedt, dan is dit de standaard waar je naar moet werken. Bijbelse standaard. Want de standaard van de wereld is voor jongens je portemonnee, de sport en vrouwen. Dat is de standaard van de wereld. De portemonnee heeft te maken hoeveel geld je verdient. Sport heeft te maken hoe jouw exercise is. En vrouwen is hoeveel vrouwen je wel niet hebt gehad in jouw leven. Maar dat is de gesprekken die mannen hebben hier op deze wereld. Als mannen bij elkaar komen, is het anders dan vrouwen bij elkaar komen. Als vrouwen bij elkaar komen, als je een groep vrouwen bij elkaar zou zetten die elkaar niet kent, dan zullen ze snel praten over hoeveel kinderen heb je, hoe is je leven, dan gaat het over mensen. En dan heb je snel door hoe hun familiestructuur eruit ziet. Maar als je naar mannen kijkt, de gesprekken die zij hebben, waar werk je?
Wat voor werk doe je? Om jezelf te vergelijken of je meer of minder verdient. Welke club heb je gezeten? Heb je gesport in je leven? Ja, ik heb op die en die club gezeten. Ja, maar ik heb op deze club gezeten. Daar heb ik gezeten. En daarnaast nog vrouwen. Hoeveel partners heb je gehad? Hoeveel vrouwen heb je gehad? En dat is de wereldse standaard voor de opvoeding in het systeem waar deze jongeren aan bloot worden gesteld. En het is heel lastig, want deze jongeren die hebben dus de portemonnee, de sport, vrouwen en daarboven de Bijbel. ስለዚህ ክሪኦም ከለና ሓደገኛ ዝገብሮ እቲ ዝርብ ብዛዕባ ጁባ ብዛዕባ ገንዘብ ማለት እዩ ብዛዕባ ስፖርት ዳርካ ኣነ ብዛዕባ ኣዋልድ ምስክንዲ ኣዋልድ ዜርካ ማለት እዩ እዚ ሕጂ ልዕሊ መጽሓፍ ቅዱስ ይሰርዑዎ ማለት እዩ Dus als ze deze principe hebben en daarboven het woord van God, ድሕዳ ኣነ እዚ ኣዘራርባ ኣካይዳ ዝዳርካ ኣብ ልዕሊኡ ቃል ኣምላኽ ድሕዳ ተገርናዮ dat werkt niet. ፍጹም ክልቲኡ ክሰማም Dus daarom moet de basis en de kennis van het woord van God in het huis en in de kerk verteld worden. En onze zonen en dochters die leven continu opnieuw en opnieuw, opnieuw en opnieuw in deze wereld. Ik zie dat ik door het woord moet gaan. Hij is de Heer. Laten we naar het volgende vers gaan. De Bijbel zegt dus dat een man, om die reden heb ik u op Kreta achtergelaten. Paulus heeft Titus op Kreta achtergelaten, opdat je verder in orde zou brengen wat nog ontbrak en van stad tot stad ouderlingen zou aanstellen, zoals ik u opgedragen heb. Zo iemand moet onberispelijk zijn, een man van 1 vrouw en gelovige kinderen hebben. ስለዚህ ድማ ዝንሪኦ ከምቲ ኣነ ዝኣዘዝኩኻ ጌርካ ዝተረፈ ምእንቲ ክትሰርዕ ኣብ ከተማኡን ሽማግለታት ክትሸይም በዚ ምክንያት እዚ እየ ኣብ ቅሬጥስ ዝሓልኩኻ. Ja, dus hij moet onberispelijk zijn. Dat is een heel moeilijk woord, maar onberispelijk betekent een voorbeeld zijn. ኣብ ከተማኡ ሽማግለታት ክትሸይም በዚ ምክንያት እዚ እየ ኣነ ኣብ ቅሬጥስ ዝሓልኩ. እቲ ኤጲስቆጶስ ከዓ መንቀብ ዘይብሉ ሰብኣይ ሓንቲ ሰበይቲ ብርክሰት ወይስ ብዘይ ምእዛዝ ዘይ ሓሚዩ ኣመንቲ ውሉድ ዘለዎም ተቐባል ጋሻ ሰናይ ዝፈቱ ለባም ቅኑዕ ቅዱስ ይኣቕልኒ በሃሊ መንቀብ ዘይብሉ ከም ናይ ኣምላኽ መጋቢ መርፈታዊ ርእሱ ዘይኮነ ዘይኩሪ ናብ መስተ ዘይድህብ ዘይዋቃዕ ርኹብ ረብሓ ዘይደልስ ሰብ ክኸውን ይግባእ. ስለዚ እታ መንቀብ ዘይብሉ ትብል ቃል ብጣዕሚ እያ ኣገዳሲት. Dus het gaat om voorbeeld zijn voor jouw kinderen en een voorbeeld zijn in de kerk. ዝኽብል ከለኹ ኣነ ኣብነት ምዃን ኣብ ገዛኻ ንደቅኻ ኣብነት ምዃን ኣብ ቤተ ክርስቲያን ማለት እዩ. Een man van 1 vrouw. ሰብኣይ ሓንቲ ሰበይቲ. Het gaat niet om vele vrouwen te hebben. ብዙሕ ሰበይቲ ስለ ዘለዋኻ ዘይኮነ. Het gaat om vertrouw zijn aan 1 vrouw. ሓንቲ ሰበይቲ እሙን ምዃን. Een voorbeeld zijn voor jouw kinderen. ደቅኻ ኣብነት ምዃን. Het gaat hier om de karakter. ኣብዚ እቲ ናትካ ውሽጣዊ ኣካይዳኻ እዩ ዘርኢ. En hoe deze karakter eruit ziet in een gezin. እዚ ካራክተር እዚ ርድኢት እዚ ከዓኒ ከመይ ኢሉ ኣብ ህይወት ኣብ ገዛ ከምዝሰርሕ ማለት. Dus het gaat erom dat je een karakter hebt die 1 vrouw heeft. Een 1 vrouw man is en een 1 vrouw persoon bent. እዚ ካራክተር እዚ ባህርታት ከዓኒ ዘርኢ ሰብኣይ ሓደ ሰበይቲ እምበር ብዙሓት ኣንስቲ ስለ ዝሃለውካ ኣይኮነን. In de taal van deze tijd betekent dat je geen player bent. Dus van vrouw naar vrouw gaat. Het betekent dat je een voorbeeld bent. Het betekent dat je vrouwen behandelt zoals God wil dat zij behandeld moeten worden. Het betekent dat je vrouwen niet moet zien als een object, als een speeltje.
Het betekent dat je naar haar moet kijken, niet alleen als zuster, maar ook naar haar moet kijken als dat God waardevol acht. Dat je haar respecteert, dat je haar eert. Vaak als ik gesprekken hoor tussen, overigens even terugkomen, vaak wordt gezegd dat we broeders en zusters zijn in de kerk, toch? Maar ik ga het anders voor jullie brengen. Jullie zijn niet alleen maar broeders en zusters, maar jullie zijn potentiële man en vrouw van elkaar. En hierin moet je nu al een voorbeeld zijn. En wees serieus en radicaal in het leven die je leeft. Want ik weet dat jullie kijken. Ik weet dat jullie kijken. De man die is begonnen bij God. Hij was in de aanwezigheid van de Heer. Voordat de vrouw in het spel kwam, voordat Eva kwam, was God in zijn aanwezigheid. Was God in de heerlijkheid van de Heer. Hij kreeg de onderwijs van de Heer. Hij kreeg de richtlijnen. Dus dames, als je een man aan het zoeken bent, als je ogen gericht zijn misschien op je toekomst en kijkend naar hoe je man eruit ziet, dan is de kenmerk van jouw man dat hij in het huis van de Heer is. Dat hij de principes van God kent. Het is serieus. Want je wilt niet in een relatie belanden waarbij God niet wordt geëerd. Want een gezin en een huishouden waar God niet centraal is, om even terug te komen, vaak denken mensen dat het huwelijk wel de persoon zal herstellen. Vaak denken mensen, als je getrouwd bent met deze jongen of met deze vrouw, dan zal de huwelijk wel de problemen oplossen. Maar het is niet altijd zo. Het is niet altijd zo. Het begint vooraf. Kijk of iemand gebouwd is en gevestigd is in het woord van God. En dat is wat wij willen opvoeden in de kerk. Dat is wat wij willen opvoeden in het huis. Want als we dit hebben in onze opvoeding, dan zul je zien dat het woord van God ook geëerd zal worden door mensen om ons heen. Het systeem van de wereld is anders dan het systeem van God. Wees kritisch over je leven. Ik ben altijd, of ik doe mijn best om altijd mijn vrouw lief te hebben. Zodat het niet alleen maar naar haar is, maar ook naar de kinderen toe. Zodat we God eren in onze relatie. Maar daarnaast ook leven in kennis naar de maatschappij, naar de mensen om ons heen. Dus vaders en moeders, ik wil dat jullie vandaag een stap nemen. En ook jongeren, dames en heren. Ik wil dat jullie vandaag een serieuze stap nemen. Een stap nemen om de kennis van de waarheid van de Heer in jouw leven te laten werken. En godsvruchtig te zijn. Dat in voorbeeld. Dat is wat Timotheus heeft geleerd van Paulus. Voorbeeld in heiligheid. Maar de heiligheid begint niet
door jezelf eerst voorop te zetten. Heiligheid begint vanuit het woord van God. Want zodra je het woord van God in je hebt, zodra je bekleed bent met de heerlijkheid van God, zul je zien dat je kleding anders wordt. De kleding is niet anders alleen als je op het podium bent. Hallo. Mag ik eerlijk zijn vandaag? De kleding verandert niet alleen maar als je op het podium bent. De kleding is ook essentieel als we buiten zijn. Wees waardig. Verheerlijk God met je lichaam. En we eren elkaar doordat we ook ons eren in ons kleding. Want ik zie vaak dat kleding niet altijd gepast is. Want de wereld van nu, en het is moeilijk, ik doe soms inkopen met de kinderen. Rahel doet soms inkopen met de kinderen. En dan kijk je, wil je kleren kopen van de kinderen. En dan pak je een kledingstuk. En dan is het kort. Weinig kledingstuk. Soms lijkt het alsof je 2 kledingstukken aan elkaar moet zetten. Dat makes sense. En het is moeilijk om een kledingstuk te vinden. Omdat de tijd waarin we leven alles laten zien is. Borsten laten zien, billen laten zien, je lichaam laten zien. Dat is ons Habesha cultuur. En broederliefde begint daarbij. Je wilt dat mannen naar jou kijken. Je wilt dat vrouwen naar jou kijken. Niet op basis van hoe jouw lichaam eruit ziet, maar op basis van hoe God door jou heen werkt. Ik weet dat een mama een keer een gesprek had met een dame. Ik mag het denk ik wel gebruiken. En ze had een kledingstuk mee in de kerk. En haar kledingstuk was een rok. En die rok was heel klein. En wat die vrouw deed, ze trok die jurk steeds naar beneden. En toen zei mama tegen haar, kan ze eigen gezicht gaan zeggen. Je hebt zo gekocht. Dus hierin zijn moeders een voorbeeld ook in de kerk. Wij zijn allemaal een voorbeeld. Als jongens naar jou kijken, moeten ze niet steeds wegkijken zodat ze afgeleid worden. Als je hier aan het dienen bent, moet het gaan om Christus. Maar niet hoe alles beweegt. Het gaat om Jezus. En hier ook in het huis, Abzi Abed, moeten we een voorbeeld zijn. Moeders moeten een voorbeeld zijn. Vaders moeten een voorbeeld zijn. En weet je wat er gebeurt als we allemaal een voorbeeld zijn en samen innig ook naar elkaar kijken en met elkaar bewegen? Zul je zien dat de eenheid groeit. Zul je zien dat de liefde groeit. En waar eenheid en liefde is, dan zul je zien dat de geest van God krachtig beweegt. Want wie wil dat de geest van God beweegt in ons hart? Amen. Ik zie een paar handen, denk ik. En dat is de sleutel. De sleutel is eenheid. Maar ook eenheid in hoe we met elkaar zijn. In liefde, in eerlijkheid, in openheid. Vaders en moeders die elkaar onderwijzen. Prijs de Heer. We gaan hierbij afsluiten. En ik wil vandaag één ding doen.
Ik ga eerst bidden voor mensen die de Heer willen aannemen in hun leven. Maar daarnaast wil ik ook 2 dingen doen. Ik wil vragen, moeders en ook vaders die hier zijn, dat we hier samenkomen en voor de kinderen gaan bidden. En voor de jongeren gaan bidden. Naast dat we voor ze gaan bidden, wil ik dat we een start maken met gesprekken. Wil ik dat je naar jongeren toestapt in dit weekend. Ik wil niet dat jullie in cirkels zitten als centrale punt dat de boendag steekt. Maar ik wil dat je naar de jongeren toe loopt. Ik wil gesprekken zien tussen ouders en jongeren. En vraag de jongens, dames, waar ga jij doorheen? Hoe kan ik jou helpen? Ik wil jouw geestelijke vader zijn. Ik wil jouw geestelijke moeder zijn. Ik zie jouw pijn. Ik weet dat je het moeilijk hebt in deze wereld. Maar God wil jou genezen. Je bent niet alleen. Want soms voelen jongeren zich alleen. En daarnaast heb je ook vaders en moeders die zich soms alleen voelen. Daarna wil ik dat jongeren naar de ouders toe gaan. Om met hun ook een gesprek aan te gaan. Zeggen, ik eer jou. Ik eer jou. Jongeren, als je je ouders eert, je vader en moeder eert, is het niet alleen voor je ouders. Maar het is een grote zegen voor jou. Want de Bijbel zegt, eer je vader en moeder, zodat je lengte vandaag zal hebben. Ja? Als de worshipgroep naar voren kan komen, dan wil ik dat we samen een lied zingen, maar ik wil ook de ouders naar voren vragen. Alle ouders die hier zitten. En dan wil ik dat de ouders hun handen strekken naar deze groep. En bidden voor deze jongeren. En jongeren, als jullie hier zijn en gebed willen, wil ik dat je naar voren komt naar een van de ouders. Er zullen moeders zijn. Er zullen vaders zijn. En die zullen helpen in gebed. Dit soort dingen kunnen alleen maar doorgebroken worden. We zijn vandaag eerlijk met elkaar. Dus open je hart om te ontvangen. En de ouders die hier staan, dan wil ik vragen dat jullie de kinderen zegenen. En jullie jongeren die hier zitten, laat deze zegen niet voorbij gaan. Laat deze zegen niet voorbij gaan. Want deze ouders die hier staan, als ze bidden en als ze zegenen, dan zegenen ze vanuit hun hart. Zodat het goed met jullie gaat. Dus jongeren, kom ook naar voren als jij gebed wilt. Als jij gezegend wilt worden. Als je de zegen van de Heer over je leven wilt ontvangen. Als je de zegen van de Heer in jouw leven elke keer weer wilt ervaren. En dan gaan we samen bidden.